Kijk, daar staat hij nu elke... Het is... Ze is er wel een beetje stil van geworden. Jongens. Hey, goedemorgen. Milo, Jonathan, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, onze Elke is een grote fan van jou. Ja, ik ben helemaal in de war nu. Doe jij het interview maar even. Het is helemaal aan jou. Kom, neem het even Wanneer gaan we iets drinken? Nee, een interview. Een interview, Elke. Oké, dan stel je voor de vraag, hoe gaat het met je muzikaal? Hoe gaat het met je? Je bent ook in de war, hè, nu? Absoluut. Het gaat goed. Ja, Lekker interview is dit. Ik denk even moeten helpen. Goedemorgen. Hij is bezig met zijn tournee bijvoorbeeld op dit en moment. het is druk, ja. Ja, we zijn, ik heb 2 weken geleden mijn eerste Nederlandse tournee gedaan. En die is heel goed gegaan. En, Nederland, ja? Ah. Ja, dat was allereerst. Ik heb vorig jaar, het afgelopen jaar, voorprogramma's voor Bluff en Raccoon gedaan. Wauw. En nu, 2 weken geleden, was de eerste keer dat ik zelf als headliner kon spelen. Oh, super. Dat waren 5 concerten op rij die uitverkocht waren. En wie zat dan in jouw voorprogramma? Een keer Jasper Erkens, Belgische singer-songwriter. En die andere jonge keren, kerel, ja. andere keer waren het Nederlandse singer-songwriters. Zeg maar, en waar treed je dan op? In welke soort zalen in Nederland? De grootste was in Breda in de Mest, dat was 650 man. Oh, en leuk. ander was Utrecht, Den Haag, Breda, Nijmegen. Zeg, welke singles hebben het dan in Nederland al goed gedaan? Eigenlijk enkel You Don't Know, echt. Het is eigenlijk een beetje van grassroots gewijs, van onderaan. Mensen vertellen er blijkbaar over. Ik heb een Hives pagina, dat doet het goed. En ik ben ook een keer in de Wereldrijd Door geweest. Ja. En dat was wel was het hoogtepunt. Een groot televisieprogramma daar in Nederland. Ja. Hè? Ja. Zeg maar, ik zie hier de data voor je tournee in België. Het is ook een ander soort tournee die je gaat doen. Blijkbaar. Ja, dat klopt. Ik ben eigenlijk vorige week donderdag, was het eerste concert van een reeks van 30 theaterconcerten. Mijn allereerste theatertournee. Dus nu komen we in een aantal schouwburgen en culturele centra. Dat is dus een heel gevarieerd publiek. Ook 60ers en zo. Ja, dat klopt. Het is eigenlijk het zijn mijn eerste concerten in die zalen. En inderdaad viel me op dat er het publiek van jong tot zeer oud, veel ouder dan dat er doorgaans naar Maar de zijn AB de abonnementen die daar komt, dan zitten of zo? De abonnementen die dan... Deels. Sommige concerten zijn uitverkocht enkel op basis van abonnees, maar andere trekken blijkbaar een publiek dat van veel verder komt. Maar heel boeiend. Heel stil ook. Gillen die bommetjes dan ook mee? Of, Van toen in Nederland was het heel luidruchtig en heel veel sfeer. En dat was wel even slikken toen we terug in de muisstille sfeer van een gemiddeld cultureel centrum. Maar we slagen er toch in om telkens naar het einde toe mensen luidruchtig te krijgen. Welke muziek breng je dan allemaal? Welke nummers zo? Het is een mengeling van mijn 2 platen, maar de nummers die van mijn eerste plaat nog komen, die zijn ondertussen wel heel hard veranderd. En dan toch een nadruk op Coming of Age van februari. En dan uiteraard mijn nieuwe single en nog andere speciale. Die ga je straks zingen, die EO Technology. Die ga je doen naar het eind van het programma toe. Wat ga je zo meteen brengen na de reclame? Out of My Hands. Het is een nummer van op de cd, hè? Ja. Oké. Zometeen, Milo bij ons live in de studio. Cornelis en Rogiers. Showtime.